Hallo musicalworld.tv, dit is Tim Dries en ik sta op het moment nog tot 15 november in de Savoy in Londen. Daarna gaan we naar een ander theater toe, maar dat is nog top secret op dit moment. Dus groetjes aan de Belgische vrienden en de Nederlandse vrienden en tot gauw. Goedemorgen, en dan staan we opnieuw voor de stage door van de Savoy Theater, waar Never Forget wordt gespeeld. Nou, gisteren hebben we gezien, zelfs gehoord van Frank Sanders en Paul van Eewijk, niemand minder dan, dat het een heel leuke show is. Zelf vonden we hem erg vermakelijk. Vooral het fenomeen was verrassend om tussen allerlei halfdronken 30-jarige vrouwen te staan. De kleedkamers van de Savoy Theater, waar Never Forget wordt voorbereid. We zijn uitgenodigd voor een interview met niemand minder dan Tim Driessen. We kunnen Nederlands spreken, want ja. Tim komt uit België. En hij speelt de rol van Adrian Banks, zeg maar de Mark Owen wannabe uit het stuk. Who are you? My friend is Sandra's. Who are you? Her husband. We're off to the cinema. Well, I've got some work to do anyway, oh, so... Oh, yeah, yeah. Sandra said that you were a banker. He is. I told him to get a hobby. And rather than five-a-side or darts, you know, something normal. Yeah. He's going to an audition for a stupid tribute band. I probably won't even get in. Well, let's hope not. You'll only make a fool of yourself. Heel toevallig hebben we wat interviews gedaan voor Les Miserables en voor Fame in Nederland. We struikelden over de Belgen. Echt? Ja. Is er zoveel animo in België voor musical? Ik weet het eigenlijk niet hoor. Ik ben nu al zo'n 10 jaar hier in Engeland aan het werken. Dus het is wat er in België allemaal gebeurt, ik ben er niet echt van op de hoogte. Maar ik denk dat er toch wel redelijk wat Belgen zijn die in de musicalwereld geraken. En er door de, zoals men hier zegt, bitten by the bug. Ja. Dat theater is en erbij blijven, denk ik. Ja. Heb jij zelf wel musical gespeeld in België of heb je meteen de gigantische overstap gemaakt naar de West End? Ik heb op mijn 18e ben ik hier komen studeren voor 3 jaar, zeg maar. Dus ik dacht, ja, als je dan toch musical wilt gaan studeren, dan moet je ofwel naar Nederland, naar Broadway of naar Londen komen. En ik had in Londen een plaatsje gekregen in een musical theaterschool. Ja. Dus heb ik die maar genomen met beide handen en er heel hard van genoten ook. Fantastisch. Dan ben je dus meteen naar de West End gegaan. Nou, je hebt getoerd natuurlijk in Manchester. Ja. Hoe is de musical sfeer? Ben je een ster in Engeland, als je in musicals staat, net zoals in Nederland? Nee, dat is in Engeland toch nog een beetje anders. Als je bijvoorbeeld een Michael Ball of een Elaine Page of je komt uit een van die televisieprogramma's waar men op zoek gaat naar een musicalster, dan natuurlijk ben je bekend bij het grotere publiek. Maar als je gewoon als een hoofdrolspeler of een kleinere hoofdrolspeler hier in Engeland op de scène staat, dan betekent dat je een werkend acteur bent. Maar je zal het misschien ook wel gemerkt hebben gisteren bijvoorbeeld. Je komt na de show even buiten, er staan een paar mensen te wachten en dan kan je gewoon je gangetje gaan. Ja. Dus dat is wel, natuurlijk heeft het zijn voor- en nadelen. Dus. Ja, de nadruk ligt ook op working, van working actor. Inderdaad, want ja. Gisteren, op vrijdag, hebben jullie twee moordende voorstellingen achter elkaar. Inderdaad. Met volgens mij 40 minuten pauze voor jullie. Ja, 35 minuten. 35. Ja, dus het is een... Je komt dan namiddags de scène af, zo rond, ik denk iets rond rond 7:55. En om 8:30 begin je dan terug met de volgende voorstelling. Dus dat is douchen, dat is gewoon terug je kleren aandoen, een beetje make-up op en terug de scène op. Ja. Snel wat eten en dan kan je terug beginnen. A face behind you, a little boy stood at your door. Again, I saw his face.
face was shining. He had my eyes. My eyes. He had my smile. Babe, babe. I'm here again. I'm here again. I tell you I'm here again. Babe, where have you been? Where have you been? Babe, babe. I'm back again. I'm back. I tell again. You I'm back again. Babe, back home again. Fenomeen om tussen gillende, half aangeschoten dames te zitten, die, laten we zeggen, zo'n 32 zijn en dan bij de tonen van Prey en Babe flitsen van 19 jaar geleden krijgen. Inderdaad. Kan ik dat zo goed zeggen? Toch waren wij niet de enige mannen. De mannen, zijn dat de mannen die vrouwen meenemen? Wat voor soort publiek hebben jullie? Het is een heel breed en heel ruim soort publiek, denk ik. Het is voornamelijk vrouwen die dan hun mannen meebrengen. Of het zijn gewoon mannen die graag naar musical theater gaan kijken. Het zijn soms ook groepen mannen die gewoon een avondje uit willen. Natuurlijk, als je vrouwen wil in die staat wilt krijgen, dan ja, natuurlijk kom je naar onze show kijken. Ja. Hoogtepunt vond ik de regen natuurlijk, het technische hoogstandje natuurlijk, vond ik de regenscène. Dat kon ik op de DVD niet eens zien, maar dat is een technisch hoogstandje. Waar de hoofdrolspelers staan, daar regent het niet. Ja. Alleen afgepast op 5 dansers mag er geregend worden. De voorbereiding voor, denk vooral voor de 2 hoofdrolspelers, de jongen die Ashen en Wesley Close spelen, die moeten constant in die regen wandelen en dan is dat zo echt op een bepaald moment, want het is allemaal getimed en allemaal geprogrammeerd, dus je moet constant op de juiste plaats, anders wordt je nat. En natuurlijk met de microfoontjes die heel wat geld kosten, mag dat niet gebeuren. Eenzelfde soort scène zag ik bij Billy Elliot, maar dat was droge sneeuw. Ja. En dat wordt dan heel schalks door 2 technici weggeveegd. Waar gaat dit water naartoe? Want het regent op een gegeven moment wel erg hard. Ja, dit water zit in een tank onder de scène. En die wordt dan constant gepompt terug naar boven. Nee. En dus dat is, ja, dat is een heel systeem. Is er is dus een gootje in de stage. Er is een gootje in de stage. Het is echt maar zo'n een paar centimeter breed. Ja. Dus dit water valt er echt in. Dus dat zo'n de scène gaat ook een klein beetje naar dat gootje toe. Dus dat water dat er een beetje uitsparst, dat gaat er dan, komt er dan ook mooi in terecht. Belangrijker dan die truc is het verhaal zelf. Waar gaat Never Forget eigenlijk over? Los van het coverbandje dat een droom laat uitkomen. Never Forget heeft... Er zit ook een liefdesverhaal in Never Forget. Dus je hebt ten eerste al het verhaal van een coverbandje die dus... Het zijn 5 mensen, 5 jongens die een Take That tribute band vormen. Maar ze zijn echt niet... bepaalde Take That of zeg maar performer types. Ze hebben allemaal problemen. Mijn karakter heeft een heel laag, even denken over het juiste woord hoor, self-confidence. Ja, zelfvertrouwen. Zelfvertrouwen. Dus het zelfvertrouwen zit in zijn schoenen en dat moet, hij moet heel wat dingen overkomen om goed te worden in de tribute band. Maar tussen het verhaal van de tribute band zit ook het verhaal van onze hoofdrolspeler Ash, die dan de Gary Barlow speelt in de tribute band, en zijn verloofde. En daar komt dan een andere dame tussen die het allemaal een beetje het spelletje speelt met zijn gevoelens en die hem bij zijn verloofde weghaalt. Ja. Natuurlijk misschien op het einde terugbrengt, maar je weet maar nooit. So baby, don't turn away. Listen to what I gotta say. Oh, yeah, yeah, yeah. Relight the fire. Come on, yeah. Your love is my only desire. Relight the fire. 'Cause I need, oh, I need your love. Complimenten trouwens voor de zang. Het is... Volgens mij klinkt het live beter dan Take That Live. De paar keer dat ik ze in Top of the Pop zag. Ja. Ik vind het erg mooi gezongen. En wij zagen de 2e voorstelling van die dag. Die stembanden van jullie, die moeten 6 keer per week. 8 keer per week. 8 keer per week.